Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Hendrien van Walbeek en ik zit hier vanavond met Jacques Herman, Jacques Herman. Meulenaar van Kerzand. Ja, dus we gaan het hebben over molens vanavond. Goh, Ja, leuk. inderdaad. Ik vind dat leuk. Jacques, wie is Jacques Herman? Ja, hoe moet ik dat zeggen? Ja, Meulenaar, Meulenaar. 85 ben ik. Ja, en u woont in Sluis? Ik woon in Sluis, ja, al een jaar of 40. Jaren 40. Fantastisch. Komt u uit Katzand als ik vragen mag? Omdat u Nee, ik molenaar... ben geboren in Issendikke. Geboren in Esnikken? Ja. Oké. En heel het leven lang hier in de regio gewoond? Ja, ik ben nooit weg geweest. Nooit weg Zou ik geweest. niet willen ook. Nou, dat is helemaal mooi. Maar Jacques Herman is op een gegeven moment in aanraking gekomen met molens. Ja, die vrouw had ik verwacht. En ik weet zelf niet wat er nu eigenlijk komt. Ah, nou, Heel dat ik eraan begon en of het waarschijnlijk een uitzending op de tv geweest is. Ik weet het niet, ik ken meer van die dingen. oké. Dan begin ik daaraan en ja, daar gooi ik me daarop. Ja, Nou, dat is mooi. en dat is het resultaat geworden. Maar hoe lang bent u dan nu al molenaar? Dat is 40 jaar van het jaar. Al 40 jaar? Ja, Dat is behoorlijk lang. ja, vind ik zelf niet. Het is echt een hobby en als je dat leuk vindt, Ja. dan vliegt het. Ja. Maar de molen in Katzand. Waarom de molen in Katzand? Dat was een toevalligheid. Ik zat eigenlijk op Issendikke. Werd ik molenaar 40 jaar geleden. En de molenaar op Kerzand, ja, dat is een vervelende geschiedenis, die is al verongelukt. Oei. Ja. En toen kwam het molenbestuur van Kerzand, die vroeg aan mij, wil je hier molenaar ook worden? Nou, dat heb ik dan ook maar gedaan. Dus de zaterdagmiddag deed ik dan Issendikke en de zondagmiddag Kerzand. En na 20 jaar is dan Issendikke een ander gedaan en Ja. dan ben ik dus gewoon in Kerzand. Ja. En ook, omdat de molen van Kerzand, ja, dan vind ik een molen die staat helemaal naar mijn gedacht. Naar mijn idee, die staat helemaal zoals een molen moest zijn. Oké. Wat is er dan zo speciaal aan die molen in Katzand? Ten opzichte van... Een robuuste molen. Ja. Alles werkt goed, simpel, makkelijk om te bedienen. Hij maalt goed, Ja. draaien als een stierlier. Ja. Ja, maar ja, ik heb er ook 40 jaar aan gewerkt om hem naar me aan te zetten, zoals dat je het. Dat ga ik ook wel vanuit. Ik bedoel, als u al 40 jaar molenaar bent, is het natuurlijk ook wel... Nou, dat hoeft niet noodzakelijk. Nee, maar... Dan ben je die aan... maar daar komt dan op het rad van zitten en verder niks doen, die ben er ook. Ja, die zijn, dat zal best. Maar ongetwijfeld hoort daar natuurlijk wat onderhoud bij. Natuurlijk, Nou, veel, ja. Ja. De molen in Katzand is een korenmolen, als ik het Ja, goed heb. ja. Klopt dat? Helemaal, ja. Is die van oorsprong altijd een korenmolen geweest? Altijd. Hier in de streek wonen eigenlijk nooit andere molens als korenmolens. Bijna niks anders. Nee. Dus de enige functie van de molen in Katzand is gewoon Ja. tarwe malen tot meel. Ja, het was wel zo dat in vroeger tijden, nou ja, voor 1900 zo'n beetje, daar zat er ook een oliewerking. Daar kon ze Oké. nee, als een soort gordspellen. Ah, Gerstpen tot gort. gerspellen tot Horten gort. heet dat dan een hortsteen. Ja. En die is nu in Truzement is die hersteld. Oké. Ja. Ja. En dat werd nog gedaan, maar later is dat niet meer. Dus dat was een nevenfunctie. Ja. De gerstpellen. Ja. Ja, was het ook zo dat een molen ook wel twee verschillende dingen moest kunnen doen? Of om inderdaad fatsoenlijk in zijn onderhoud te voorzien? Ik bedoel, meel hadden we natuurlijk in die tijd heel veel nodig. Ja, minstens twee dingen. Aan de ene kant consumptiemeel. Ja. Dat is een koppelsteen voor consumptiemeel. Ja. En er was een koppelsteen ook voor veevoer, beesteten zeggen we er dan. Voor beesteten. Voor beesteten, En dan was er oké. dikwijls nog een koppelsteen voor speciaal om bloemen te maken. Ah, Ja. bloem voor het gebruik in het huishouden. Ja. Ja. Oké. Maar hoe word je nou molenaar eigenlijk? Ik bedoel, u bent dat ooit tegengekomen? U was een keer voorbij zien komen? Er is een Hilde van Molenaars. Ja. En daar kun je een opleiding doen. Oké. Maar dat is heel individueel. Ja. En dat duurt ongeveer 2 jaar. En dan krijg je een instructeur. En dan ga je een heleboel molens gaan bezoeken. Ja. Overal stage lopen. En als je het goed netjes doet en nestig zit, zullen we er zeggen, Ja. kun je dan na 2 jaar bij vrijwillig molenaar. Oké.
En net als bij autorijden, dat moet je nog maar pas goed leren. Maar het is een gedegen opleiding. Ja. En nou, ik was zeggen dat misschien sommige mensen niet leuk vinden. Er is ook een Belgische opleiding. Ja. Maar die vind ik een stuk minder. Oké. Maar goed, De Nederlandse opleiding is uitgebreid. Het is in elk geval zo dat die Belgische opleiding is redelijk. En het is ook beter dan niks. Ik waardeer het dat die opleiding er is, absoluut. Maar goed, het is ook een makkelijkere weg, want dat is een klassikaal. Dus dat is natuurlijk veel leuker met een groep van alles doen. Nee, en in Nederland moet je op je eentje doen en dat is niet eenvoudig. Oké. Ja. Maar u zat net ook dat u ervaring op moest doen. U heeft natuurlijk ook ervaring opgedaan bij molens in het verleden voordat u molenaar werd. Ja, ook bijvoorbeeld in Zuid-Holland, al die andere type molens. Ja. En ook hier in de streek bij Piet Libaert op Biervliet. Dat is Biervliet, ja. Ik heb veel geweest bij Piet, ja. Daar heeft u lekker veel koffie gedronken. Ook. Maar bij Piet, dat was een echte beroepsmolenaar. Ja, daar hebben we het een andere keer inderdaad al over gehad. Maar het is leuk om te horen dat inderdaad je als startende molenaar of molenaar in opleiding dan de ervaring kunt opdoen bij een andere molen in de buurt. Ja, en op Soesal heb ik dus ook bij Piet Ulster ook gedaan. Ja. Leuk. En ik ben eigenlijk een van de laatste die bij beroepsmolenaars nog zijn opleiding kunnen doen net. Okay. Maar daarna is het allemaal van doorgeven. Oké. Ja. Niet dat dat minder is, maar... Komen er ook nog steeds molenaars bij? Of hoe moet ik dat nou eigenlijk zien? Ja, mondjesmaat. Ja. Is het ook het molenaarschap, het zijn van molenaar? Ik bedoel, het kunnen bedienen van wat er in de molen te doen is. In dit geval meel maken natuurlijk. Dat lijkt mij ook wel zwaar werk. Dat lijkt me ook niet gemakkelijk voor iedereen. Ik vind het helemaal geen zwaar werk. Oké. Nou, je hebt de meul om het werk te laten doen, de zakken naar boven trekken. Ja, dan laat je de meul doen. En omgekeerd zag het zijn eigen naar beneden. En tegenwoordig, ik heb nog tot kort na bij 50 kilo zakken gewerkt, maar dat is nu 25 kilo. Maar die zakken van 50 kilo die worden maar steeds zwaarder, vind ik. Oh, daar zit hij in natuurlijk. Ja, zo zit dat wel. En trouwens, het is allemaal 25 kilo, dus waarom zou ik dan niet meedoen? Het is alleen maar makkelijker. Nee, dat is inderdaad wel waar. Dat snap ik inderdaad. Dus, maar nou even wel zeggen, als je je opleiding gedaan hebt, dan ben je eigenlijk kan je nog maar met een molen draaien. Maar maal kan je eigenlijk nog niet. Dat moet je dan nog leren. Ja, en als je dat serieus wil doen, moet je naar Wageningen. Ja. Om elke week om daar echt het vak van korenmolenaar te leren, om te malen. Maar ik heb het gewoon bij die beroepsmolenaars geleerd en achter mijn eigen wat dat heet. Ja. Dus je bent er dan nog niet, want je hebt ook andere soorten molens. Ja, dat klopt. Je hebt ook zaalmolens, oliemolens, verfmolens. Ja. Dus dat kun je ook specialiseren. Dan ga je eigenlijk specialiseren. Het ambacht van die desbetreffende molen ga je natuurlijk nog verder op specialiseren. En dan ga je nog verder leren. Je weet wel van de basiswerking van een molen af, denk ik. Je kan elke molen bedienen eigenlijk. Maar ermee werken is wat anders. Ja, dat is nog niet... het is ook inderdaad een ambacht die niet... Het is nog erkend ook door... mooi. Erkend ambacht. U heeft daar een heel mooi papiertje meegenomen. Een paar foto's meegenomen die we ook in beeld te zien krijgen. Kunt u eens uitleggen wat dat zijn? Dat zijn zogenaamde scherplukken. Ja. Die werden gebruikt als de molenaar de steen moest scherpen. Ja. Zo rond is dat, is het allemaal groeven. Dat maar eens populair zijn groeven. Hè. Ja. En die groeven worden dieper. En die moeten op een bepaalde tijd weer dieper gemaakt worden. Ja. En daar had hij striklicht bij nodig. En van de raambutten hij last, vals licht is dat. Dus dan had je die lukken om voor de raam te zetten. Ja. En die waren er ook. Ja. Maar die zijn 70 jaar geleden verdwenen. Oh. En ik kwam erachter dat in het Molenmuseum in Leiden stonden ze. Oké. Dus ik heb geprobeerd, wel als 10 jaar geleden geloof ik, geprobeerd om het weer terug te krijgen. Ja. Daar wou ze niet vanaf. Oké. Tot op het ogenblik, ook gezien op tv, er is nog een hele hype gaande
dat er zogenaamde, dus nog iets roofkunst, terug moet naar de oorsprong. Ja. En dan heb ik een mooie brief opgeschreven naar de Hollandse Meul, aan Nicole Bakker, de directeur. Ja. En er gewezen erop dat die trend gaande is. Ja. Dus gezien dat feit wil ik ze terugheen. Ja. En verdraaid. Oh, Dat lukt niet. ze zijn terug in Cazant. Dus vorige week ben ze teruggekomen, maar Leuk. de staat was nog niet zo bar. Dus ik ben nou zwaar aan het herstellen. Maar volgende week hangen ze dan in de meul, naast de 2 ramen. Oké. Ja. Dat is wel heel mooi dat ze dan uiteindelijk hun plekje daar weer terugkrijgen in de molen. Ja. Maar u zegt volgende week hangen ze weer in de molen. Is de molen in Cadzand ook nog gewoon open? Ja, ondanks... in januari zijn ze afgekeurd, de wieken. Ja. Omdat er constructiesfouten geconstateerd zijn. Ja. En er werd dus aangeraaid om maar hem stil te zetten. Dus ja, wie ben ik om dat niet te doen? Ja. Stel je voor dat er dan toch wat gebeurt. Als er wat gebeurt, is het inderdaad wat lastig. Dus daar zijn we begonnen om een geld bij elkaar te krijgen. Met 140.000 nodig. Ja. En bij de gemeente, 0 op orkest. Bij de provincie kregen we ook niks. Want een van de redenen was, de meulen is verder nog te goed. Oh. Dus je wordt gestraft door goed onderhoud. Kan dat ook nog? Ja, kan ook nog. Ja. Dus ja, als we nog een paar keer vragen bij de provincie, nog een paar jaar, dan gaat het hetzelfde zijn. We zaten nu onderaan de listen. En dat gaat niet veel verbeteren. Dus dan hebben we maar gedacht, gaan we het op een andere manier doen. Het gaat er echt alleen om de wieken. Want jullie hebben natuurlijk ook dit... de Rondje West is natuurlijk van een aantal weken geleden uitgekomen, waarin dat natuurlijk ook aangekondigd werd. Het gaat alleen om de wieken, want de rest van de molen is in orde. Helemaal goed in orde. Ja. Oké. Dus, en dat is dan van reden voor de instanties, om het dan zo maar te noemen, om dan niet... om niks te geven. Ja, want die is verder in orde. Jammer. Het gaat maar om de wieken, zeggen ze dan. Maar door die wieken kan die niet functioneren. Nee. Dan kun je niet malen. Dan kun je, en dan kun je de molen wel openstellen, maar dan kun je hem niet in bedrijf laten zien natuurlijk. Dus hij staat sindsdien stellen, maar ik ben er gewoon lekker zondagmiddag om meel te verkopen. En ik maalde op een andere molen, maar dat beviel ook niet. Dus wat ik maar gedaan, ik heb maar een klein meulentje gekocht. De verkleinde vorm van de meul zelf en hoe mogelijk voor mezelf makkelijk. Het is gewoon hetzelfde systeem met steen en zo. Maar goed, het is veel kleiner en de capaciteit is natuurlijk een stuk minder, maar ik kan me niet meer redden. Ja, ik kan even kort natuurlijk, omdat inderdaad op dat moment... Dus dat geldt om bij elkaar te krijgen. Ja, men nou... de chocoladefabriek, ik kon even reclame maken voor Peter. De chocoladefabriek tegenover we hebben maar één chocoladefabriek dat moet even, want die heeft gezegd, nou... ik ga chocolaatjes gratis voor jullie maken. Oh, leuk. Maar dat staat in een pakket ook. Dat is een soort verkleinde vorm van speculaas. Ja. En er zitten onder andere molentjes in. Ja. Dus ze doet dat voor niks. En wij gaan dan een groepje zijn eigen pakken regelmatig. En overal gaan we rond. Met restaurants en supermarkten en op de meulen ook overal. Wat leuk. En we zijn nu al iets ongeveer aan €14.000. Natuurlijk nog maar een 10% van maar beneden. Ja, maar het is op gang. En verder met giften, er zitten nog rond de 9.000. En er is iemand geweest die nog een keer een hele speciale gift gedaan heeft. Ja. Van de recreatiebedrijven hebben we ook wel wat gehad. Dus we zitten nu aan ongeveer, en met een eigen bedrag van 21.000, zitten we nu op 100.000. Dus we moeten nog 100.000, dus er moet nog €40.000 ingezameld worden. Dat vind ik toch al een heel... Dus als er iemand is die als ze een roepen voelt om dat aan te vullen, nou... Laten we hopen. Laat hem me wel. Maar jullie zijn ook een crowdfunding gestart? Ja, want nee, we doen het zelf niet. Oh ja, dat is waar. Mijn kleindochter is begonnen in Breda. En een bedrijf in Cazant. Ja. Patricia van den Bergen. Ja. Ja, en samen hebben we ook al iets van €1.500 bij elkaar. Nou ja, dus we alle een beetje helpen. Ja, daar gaat het uiteindelijk om. Want als jullie dit uiteindelijk geen ondersteuning krijgen van een provincie en gemeente, omdat het eigenlijk alleen maar over de wieken gaat. Ja. Maar uiteindelijk is het natuurlijk een draai in de wieken zijn we natuurlijk wel het meest herkenbare aan een molen. Ja, want sinds dat die stilstaat, is de bezoekers natuurlijk minimaal. Ja. En normaal hebben we toch veel betaalde bezoekers. Ja.
toch ongeveer rond de 3000 op een jaar. Ja. Dus kun je nagaan wat er van binnenkomt. En Wat nou, vanaf wordt er natuurlijk ook meer meel verkocht. Ja. Dus ja, dat mist men ook allemaal. Dus de zaak kan men natuurlijk zo hoog mogelijk weer draaien. Ja. En ik mik erop dat men toch wel tegen het eind van volgend jaar toch weer kan draaien, hoor. Nou, dat is mooi. Maar ja, die laatste 40.000... Maar goed. U heeft in de PCT gestaan, Rondje West heeft er aandacht aan besteed. We besteden er hier nu ook op onze manier aandacht aan. Die chocolaatjes, want voor mij is dat best interessant dat ik zeg van, goh, hey, dat is lekker. Zijn die ook bij Petra in de winkel te krijgen? Ja, tuurlijk. Ja. En een heleboel winkels in de streek. En als een school zich geroepen voelt om daar een of andere actie over te doen, dan kunnen ze zich natuurlijk bij u melden. En dan is dat allemaal geen probleem natuurlijk. Ja. Om natuurlijk er maar voor te zorgen. Want met alle respect, ik vind dat jullie al heel wat gedaan hebben in een jaar tijd. Om wat is het, ruim 3/4 van het bedrag zonder subsidie, hè? Maar dat is natuurlijk wel schandalig. Dat is... dat niet kan. Nee, goed. Ik zit niet in de provincie of in de gemeenteraad of wat dan ook, dus daar kan ik helaas niks aan veranderen. Nee. Maar ik snap wel het hekele punt natuurlijk hier in het verhaal. Is dat je natuurlijk op eigen kracht dit moet doen. Ja. Als jullie nu al die ton zo ongeveer bij elkaar verzameld hebben, vind ik dat in minder dan een jaar tijd, vind ik dat toch echt wel... Het is nog maar vanaf misschien februari nog maar gestart. Dat bedoel ik. Het is nog maar november. Dus daarom, het is nog geen jaar dat jullie dit doen. Nee. Dus met alle respect, en neem ik daar mijn pet voor af, dat jullie dat al toch voor elkaar gekregen hebben. Ja. Dus... En ben wel al opdracht gegeven aan de molenmaker om alvast de roeden te maken. Dat wil dus zeggen het stalen kruis. Het stalen kruis. Ja. Dat kan dan naar de roedemaker, die kan dat dan al beginnen maken. Oké, dan is dat alvast dat proces alvast in gang. Dat wordt aan de gang gezet, het proces. Ja. Maar ja, goed, dan is de start natuurlijk al een beetje gegeven. Alleen moet het natuurlijk weer nog wel helemaal afgemaakt worden natuurlijk. Dus dat zou fijn zijn als jullie natuurlijk in de komende maanden daar meer... Maar goed, de molenmakers aan zo van het voorjaar zouden dan die roeden klaar zijn. En dan kan de molenmaker beginnen met... hier de boel kaal te zetten, de molen, en dan weer beginnen alles op te bouwen. Ja. Dus ja, dan zitten we toch wel aan eind volgend jaar, denk ik ook. Ja, als dat allemaal lukt, hoor. Dat snap ik. En dat is ook helemaal niet erg. Alleen, we moeten er natuurlijk wel aandacht aan blijven geven. En ik vind eigenlijk die chocoladeactie, die vind ik echt bijzonder aantrekkelijk. Ja, maar dat is dankzij Petra natuurlijk, hè, want dat belangeloos doet. Hè. Ja, dat is toch fantastisch? Dat is fantastisch. Ja. Ik vind het fantastisch dat de gemeenschap in Cadzand, dat jullie daar zorg voor dragen. Oh ja, over gemeenschap gesproken. Afgelopen zaterdag de dorpsraad die organiseert elk jaar Cadzand bakt. Ja. En dat is nou ook weer gedaan. Ja. En de opbrengst was dan voor de meul. Wat leuk. Dus ik heb in de jury gezeten. Oh, leuk. En met toch iets van €350 opgehaald. Nou, allemaal voor de meul. Leuk. Dus dat leeft dus het dorp. Het leeft, het krijgt aandacht. Ja. En dat is eigenlijk gewoon heel belangrijk in dit hele verhaal natuurlijk. Dus ik vind het heel leuk om te horen dat dit nog steeds gewoon zo doorgaat. En dat jullie op deze manier natuurlijk proberen jullie doel te behalen. En dat is eigenlijk gewoon dat de wieken weer gaan bewegen. Zoals hier heel mooi op deze archieffoto te zien is natuurlijk. Ja. Dus ik hoop voor jullie dat jullie in de komende weken, maanden daar natuurlijk nog meer, dat er nog meer mensen zijn die zich daarvoor voor aanmelden natuurlijk. Ja. De molen in Cadzand, die heet Nooit Gedacht. Ze hebben allemaal een naam. Ik heb natuurlijk even op de website opgezocht dat het Nooit Gedacht is. Waar komt die naam vandaan? Die naam heeft ooit de vorige eigenaar gegeven. Oké. En waarom weet ik niet. Maar het is in elk geval zeker aan een heleboel meulens in Nederland Nooit Gedacht zitten. Dat klopt, dat is inderdaad wel waar, dat klopt. Dus wat daarachter zit, weet ik ook niet. Nou, dat zal ongetwijfeld iets te maken hebben, denk ik, met het feit dat ze niet gedacht hebben dat de molen er kwam te staan of weer kwam te staan. Ja, maar nochtans, die had die naam gegeven net, dat was een zekere De Voogd. Ja. Die kwam ook zelf ook de meulenaarsfamilie van Dwarfplaten. Ja. Je weet waar dat Dwarfplaten ligt? Ja, dat weet ik te liggen. Ja. Dus waar ligt dat die gedachte, dat kan ik ook nog een keer meulenaar worden. Ja, en waarom dan Nooit Gedacht, dat is dan... Ik vind het jammer.
Maar ik wou liever, ik vind het eigenlijk geen mooie naam, maar goed, ik wou liever dat hij genoemd was naar de vorige molen en dat was de kat. Maar goed, maar die zijn er trouwens ook in Nederland. Ja, zo jitten. Oké. Oké. Maar niet veel. Oké. Is dat normaal, dat molens dan in heel Nederland een beetje... Nee, hier in de streek niet. Oké. En in Vlaanderen ook niet. De molen werd genoemd naar de eigenaar. De molen van. Ja. En in mijn geval, als ik nog een beroepsmolenaar geweest ben, was dat de molen van Herman. Ja. Dat is dan het dialect voor Herman. Ja. Ja. En Susanne was de molen van Ulster. Ja. Ja. En Snieke was dat van de molen van Doens. Ja. Die had nooit een in Vlaanderen zeker, binnen helemaal nooit genomen. Oké. Nee. Mooi. Maar verder in Nederland dan weer wel, en vooral in die steen allemaal. Ja. Ja. Ja, dus elke molen... Bievliet, dat was de molen van Liebord. Ja, dat was Piet Luijbaard natuurlijk die dat... Ja. Maar daar kan ik me eigenlijk wel iets bij voorstellen. Want molenaarsvak en het beroep van molenaar is ook gewoon een beroep natuurlijk. Nou. Waarbij de molen natuurlijk de fabriek was voor de molenaar precies, natuurlijk. Ja, hè? Wat we nu als een soort van fabriek... De oude eeuw is groot geworden bij de molens. Want dan is het over Engeland van de industriële revolutie. Ja. Maar die is eigenlijk plaatsgevonden in de Zaalstreek bij de molens. Daar is dat begonnen. Enorm. Kijk. 1000 molens stonden daar. Ja. En daar is Nederland vooral de uitvinding van de houtzaagmolen. Ja. Is daar kon ze voor de VOC een heleboel schepen bouwen. Ja. En daar is Nederland onder andere groot van geworden. Mooi. Ja, dat was uniek in de wereld natuurlijk. Dus onze geschiedenislessen zijn natuurlijk al wat langer geleden natuurlijk. Maar het is leuk om te horen dat de molen inderdaad zo'n onderdeel heeft of zo'n aandeel heeft aan je geschiedenis. Zeg maar. Want het is een middel en een aandeel. Ja, leuk. Bijzonder leuk. Stel dat dan nou niet lukt, hè, om die molen, om de wieken weer te laten draaien, wat dan? Ja, maar dat gaat wel lukken. Oh, kijk, ja. Linksom of rechtsom? Linksom of rechtsom. Volgens mij komt dat terug op het Zeeuwse luctor et emergo. Ik ken een paar keer zeggen, ik wil nog meemaken. op mijn leeftijd dan bij de molen kan maken. Hele mooie uitspraak. Dus dat mag niet te lang duren. Nee. Nou ja, u bent 85, dus ik mag hopen dat u er nog even bent natuurlijk. Als het zo deur gaat, dan laat het nog wel lukken. Ja, maar mooi. Ja, het lijkt me helemaal fantastisch. Dus fantastisch dat u hier was om daar even uitleg aan te geven. Ik vind het molenaarschap een heel boeiend onderwerp, laat ik het zo zeggen. Dus dank u wel dat u hier in de studio was. Dank u wel dat u er uitleg aan gegeven hebt. Hergedal. Ja. En mochten er verder nog vragen zijn, mochten jullie daar meer informatie over willen weten. De molen is geopend elke zondagmiddag. Het hele jaar door. Het hele jaar of geen weer. Oké, dat is heel bijzonder. Dus dank u wel voor het kijken. En wie weet tot ziens in de molen van Katzand.